omdat dit gebied hier dat waard is. En daarom zijn Stefan en Ali, die daar staat, en ik het afgelopen half jaar ongeveer fulltime bezig geweest om te kijken hoe we hier iets moois neer kunnen zetten. Met een heleboel andere mensen. En dat is volgens mij het grootste gedeelte van wat jullie hier zijn. Samen met jullie gaan we gewoon een heel mooi weekend ervan maken. Het Drie Oever Festival weekend. Eerste keer 3 dagen. En nou ja, over een aantal jaren dan weet heel Nederland en zelfs verder buiten dat je gewoon het derde weekend van september naar dit gebied moet komen. Want dit is gewoon het mooiste gebied van Nederland, vind ik. Geboren aan de andere oever. Een tijd in Nijmegen gewoond, maar weer teruggegaan naar Lobith. Omdat ik gewoon absoluut niet in het westen wilde wonen. Ik wilde hier zijn. Daarom met alles wat er daarbij zit. En ik zei net al van ik praat heel makkelijk. Ik praat zo'n half uur vol, maar dat mocht ik niet. Want, daar zijn we niet voor gekomen voor mij. Even wel wat we ongeveer dadelijk, toch een beetje verwachtingenmanagement. Quirin en Erik Jan gaan hier dadelijk voor u. Erik Jan gaat hier achter de piano's zitten en Quirin gaat zingen. Ongeveer 10 minuten kwartiertje. Hele mooie muziek. Zij vindt het heel fijn als er goed naar wordt geluisterd, dus dat er niet, het is geen achtergrondmuziek, maar het is echt een optreden. Dat wil ik wel heel hard zeggen. Daarna dan hebben wij in ieder geval om te toosten met elkaar een specialiteit van de streek, van de oever zelfs, een Drie Oever biertje. En we hebben Frank Los die ook nog straks komt, maar hij is er nog niet. Maar eigenlijk na dat stuk dan gaan we echt beginnen. Zoiets, dacht ik. Goed voor jullie? Dan